Ja, dat is het. Ja, met die blok. Ja, dit is die al. Ik wie het u zeggen.
Natuur, hè? Ja. Nee, ik kan het net niet nemen. Wat? Januari? Ging me net een beetje Ik heb net zien. Nee, januari. Chineesje. De januari. En daar heb je iets in dan. Ja, ik vind het wel. Maar ik kan nou niet meer doen. Ja, die minder van de morgen. Ja, die minder al, ja. Dus Henny zegt ook al, hè? Van Boerenbara. Eerste prijs. Wat dan niet? Jullie weten niet naar. Ja, dat is gewoon met het lichaam van de morgen. Ja. Oh ja. Als het zwaai is. Ja, als het zwaai is. Het is gewoon op broek. Gewoon zo net niet van. Ja, weet je niet. Hier gaan ze nou weg, hè? Ja, zeggen wij niet weg. Zimmer. Dit is de eerste prijs. Johannes, dit is de eerste prijs. Dit is de eerste prijs. Ja, doe maar, dat hoort in de aanbied. Ja, maar de eerste prijs daar dan. Nee, dat is niet. Ja, maar dit is niet mooi, hè? Dit is gewoon net een hele mooie lang. Ja.
De mini is vrij. Ja, dat maakt niet uitgetrapt. Het staat al op 9. Van de Hendrik van mijn ja. Dat weet ik nog wel. Ja. Ik ben net aan die op van mijn zitten er al. Oh, de verf is er helemaal afgespoeld. De verf is er helemaal afgespoeld. Van de stoel van Albana. En die boer had twee weken in het restaurant. Nee, je had het al. Hey! Ik denk dat dat is Bianca. Ja. Dat is het achter. Koudenberg, hoe dat wordt? Dat is waar de politie is. Ja, die nog aan het verleden in de woordsteden. Oh? Nou, die eerste de bron is nou weer. Maar die eerste nou weer, die bron hier al. Ja, je Het deed het eerst niet. wel van een mooie buiten, dat mag je wel hier, hè? Nee, dat haal je eruit. In de noord zit er een bij op. Hoe bedoel je? Als je meisje ziet van de moeder rekenen. Oh ja. Ik moet het. Mooi, hè? Koffiemolen. Hoe gaan bouwen ze dat? Mooi, hè? Waar in de eerste politie? Ook een eierstrapperij. Die is ook mooi, hè? En een bloemen, weer dalen, ja. Wat ben je doen? Zullen jullie dadelijk even Christus helpen? Ja, dat die wil wachten. Nee, die. Oh ja. Die zullen we dadelijk echt nog achtergrond hebben. Derde vloer. Ja, gaan we hierbij. En dan die oren, de oren die terug naar beneden. Dat ben ik altijd goed. Ja, mooi hè? Dit is hier het verder. Ja, mooi hè? Ik ga Jan zitten. Nee, ik vind die trek.